Our store chains Colruyt, Bioplanet and OK successfully sell 97.6% of their fresh products. As soon as the products arrive at our customers, they must also, of course, not end up in the bin. That's why Colruyt Group Academy is organizing the workshop Getting More Out of Your Fridge. Kan opstaan te gebruiken tot, dat is te gebruiken tot, of tenminste houdbaar tot. Eigenlijk smijten we heel veel van groenten weg. En eigenlijk op het moment dat we het nodig hebben, gaan we bijvoorbeeld wit van prei gebruiken voor de vis. Maar dat groen is perfect mogelijk voor een bouillon. En ik denk ook aan stengels van peterselie, uiteindes van wortels, het uiteinde van de bladeren eigenlijk van de selder. Je steekt die maar allemaal in je diepvries en gebruikt die voor je groentebouillon. Op het moment dat je een groentesoep wilt maken, kun je die perfect gebruiken. Gebruikt uw zintuigen. Ruikt daaraan, proef daar eens aan. Als daar niks van smaak, niks van reuk aan zit, hier, hoe dat je dat ook net kunt zien, moest dat slecht zijn, dan staat dat bol. Bij yoghurt ook, als dat bol staat, dan weet je al van, dat is gegist. Hier is dat niet gegist. Meestal probeer ik per week een restjesdag in te lassen. En dan verzamel ik daar alle restjes, maken we eens een quiche, maken we eens een paella-achtig ding, waar dan we al de restjes gaan bijdoen en zo geraakt dat allemaal uit de frigo. Hier, ik heb nog een witte selder, dat gaat daar ook. Dat kan perfect. We gaan dat heel fijn snijden, goed laten aanstoven, ons scampicjes apart bakken en dat daar ook laatste bij. En daar draaien we een pesto bij, dat onze pasta goed... Mag ik aan Ulle de mafaldine meegeven? The participants in the workshop are enthusiastic. Using the large number of great tips and tricks, they'll go to work on their own leftovers in the fridge. Ik heb 3 opgroeiende kinderen en die zijn groot en die eten enorm veel. Dus ik kook heel dikwijls heel veel. En ofwel heb ik te weinig, ofwel heb ik te veel. Dus, en mijn frigo zit ook altijd wel ergens een restje in en zo. Dus daar ben ik. Ik heb ook een zoon die een koksopleiding heeft en hij kan dus koken. Hij weet veel meer van koken dan ik. Maar hij heeft niet geleerd wat dat je doet met overschotten. Want dat bestaat dan niet, dat vliegt daar weg. En ik vind dat niet verantwoord. Dus ik probeer zoveel mogelijk te hergebruiken of andere dingen mee te doen met overschotten. Dus dat is echt de bedoeling. With this workshop, we focus on the issue in a fun way. When you realize that 1.3 billion tons of food is wasted every year worldwide, then every little helps.